أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vandaag is het de eerste vrijdag van november en zoals gewoonlijk wordt het nieuwe jaar voor Tahrik-i-Jadid aangekondigd tijdens de eerste vrijdagpreek van november. Ook worden de zegeningen genoemd die Allah de Almachtige het afgelopen jaar over de Jamaat heeft uitgestort. Als zodanig zal ik vandaag een paar woorden hierover zeggen. Allereerst moet in gedachten worden gehouden dat voor elke taak en om de kosten ervan te dekken, fondsen nodig zijn. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam heeft hierover bij een gelegenheid verklaard: elke profeet heeft oproepen gedaan tot financiële bijdragen voor de verwezenlijking van hun doelstellingen. Zelfs in de Heilige Koran is de aandacht van de gelovigen gevestigd op het brengen van financiële offers, vanuit verschillende perspectieven en op verschillende manieren. Allah de Almachtige heeft duidelijk verklaard dat de offers die men brengt en de rijkdommen die men uitgeeft omwille van de godsdienst, Allah de Almachtige zal hen daarvoor belonen in deze wereld en in het hiernamaals. Allah de Almachtige blijft niemand iets schuldig. Zo heeft Allah de Almachtige op één plaats verklaard met betrekking tot hoe overvloedig Hij schenkt. Hij zegt: مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. De gelijkenis van degenen die hun rijkdommen op de weg van Allah besteden is als de gelijkenis van een graankorrel die 7 aren laat groeien, in elke aar 100 korrels, en Allah vermenigvuldigt het verder voor wie Hij wil. En Allah is alomvattend, alwetend. Dit is dus het voorbeeld van de gelovigen die uitgeven op de weg van Allah de Almachtige. Allah de Almachtige blijft niet schuldig aan diegenen die oprecht uitgeven op zijn weg. Integendeel, Allah de Almachtige voorziet hen in deze wereld en in het hiernamaals. In dit tijdperk heeft Allah de Almachtige de ware dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gezonden voor de verspreiding van het geloof. En zij die in hem geloven, zijn ook belast met de taak om hun verantwoordelijkheden te vervullen, om het geloof
te verspreiden. De boodschap van de islam over de wereld te verspreiden en de mensen van deze wereld zich te laten onderwerpen voor de ene God. Als zij dit oprecht doen, zullen zij ontvangers worden van de zegeningen en gunsten van Allah de Almachtige. In een van de overleveringen wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: gebeden, vasten en het gedenken van Allah de Almachtige verhogen de rijkdom die op zijn weg wordt besteed tot 700 keer. Dat wil zeggen, naast de financiële offers die men brengt, zijn deze andere aspecten ook essentieel. Vandaar dat in deze hadith het beeld van een ware gelovige is beschreven. Een gelovige moet geen financiële offers brengen, alleen maar om tegen Allah de Almachtige te kunnen zeggen: ik heb zo'n hoeveelheid rijkdom geofferd. Vermeerder het nu 700 keer en geef het mij terug in overeenstemming met wat u hebt verklaard. Zeker niet. In feite zal men tegelijkertijd ook de normen van hun aanbidding moeten verhogen. Zij moeten hun innerlijke toestand verbeteren en zich voortdurend bezighouden met het gedenken van Allah de Almachtige. Men zal ijdele bezigheden moeten vermijden en financiële offers moeten brengen, puur om het plezier van Allah de Almachtige te zoeken. In ruil daarvoor schenkt Allah de Almachtige zijn zegeningen aan een persoon op zo'n manier dat men er versteld van staat. Soms geeft Allah de Almachtige gehoor aan zelfs een kleine daad van een persoon en schenkt hij hem zegeningen op een manier die hem versteld doet staan. Dit is de bijzondere genade van Allah die hij op deze manier aan een persoon schenkt. Waardoor iemand in zijn geloof in Allah de Almachtige kan toenemen en zijn geloof in zijn woorden nog meer toeneemt dan voorheen. Echter, men moet zijn uiterste best doen om niet opgetogen te raken door het feit dat zij een dergelijk bedrag hebben geofferd en denken dat, ook al verrichten zij geen andere daden, Allah hen zeker zal zegenen. Zelfs de mensen die financiële offers brengen, moeten ernaar streven hun geestelijke omstandigheden te verbeteren. Alleen dan zullen zij de ware ontvangers worden van de gunsten van Allah de Almachtige. Allah de Almachtige schenkt altijd zijn zegeningen aan ware gelovigen. En talloze voorbeelden hiervan zijn aanwezig in de gemeenschap. We presenteren niet alleen de voorbeelden van degenen voor ons, we kennen inderdaad de voorbeelden van de mensen uit het verleden en hun overtuiging dat Allah de Almachtige hen zou zegenen. Maar we vinden zelfs voorbeelden vandaag de dag. Van de mensen uit het verleden is er een voorval van Hazrat Rabia Basri. Hoe groot was haar vertrouwen in Allah de Almachtige? Op een dag was ze in haar huis, toen er plotseling 20 gasten kwamen. Ze had slechts 2 stukken brood in huis. Ze zei tegen haar werkster: ga en geef deze 2 stukken brood aan een arme. Dit was een buitengewoon voorbeeld van vertrouwen in Allah. De werkster was verbaasd en dacht dat deze vrome mensen nogal achteloos waren. Er waren gasten aanwezig in het huis, en ondanks dat er maar 2 stukken brood in het huis waren, kreeg zij de opdracht om die aan de armen te geven. Even later, toen zij hierover nadacht en op het punt stond te vertrekken, of misschien was zij net teruggekeerd, hoorde zij een oproep van buiten. Een welgestelde vrouw had iemand met 18 stukken brood meegestuurd. Hazrat Rabia Basri stuurde het brood terug en zei dat ze niet van haar waren. Haar werkster zei dat zij ze zou moeten nemen en dat Allah de Almachtige ze had gestuurd.
Maar ondanks haar aandringen weigerde Hazrat Rabia Basri ze aan te nemen en zei dat ze niet van haar waren. Kort daarna riep de welgestelde dame die in de buurt woonde haar werkster, zeggende: "Waar ben je naartoe gegaan? Je zou 20 stukken brood naar het huis van Rabia Basri brengen. Deze broden waren niet voor haar. Ik had dit voor iemand anders gestuurd." Rabia Basri zei: "In plaats van de 2 stukken brood vroeg ik aan Allah de Almachtige dat hij mij 10-voudige in ruil zou schenken. Daarom had ik 20 stukken brood moeten ontvangen." Hazrat Khalifatul Masih I noemde dit incident en verwees naar verschillende versen van de Heilige Koran. Hij verklaarde: op bepaalde plaatsen wordt vermeld dat een persoon 10 in plaats van 1 zou ontvangen, en op andere plaatsen wordt vermeld dat zij 700 in plaats van 1 zouden ontvangen. Deze teruggave hangt af van de deugdzaamheid en de actuele situatie. Dat wil zeggen, bij welke gelegenheid iemand een offer brengt en hoeveel hij offert, tot hoe ver gaat degene die offert. Zoals eerder vermeld, noemde Hazrat Khalifatul Masih I dit voorval van Rabia Basri en zei: Allah de Almachtige schenkt zegeningen op deze manier. Echter, u moet Allah de Almachtige niet elke keer op deze manier op de proef stellen. Dat wil zeggen, het moet niet zo zijn dat men besluit om dit elke keer te doen en Allah de Almachtige te testen. Inderdaad, als u oprecht offers brengt ter wille van Allah de Almachtige, dan zal hij zeker zijn zegeningen schenken. Dus degenen die offers brengen voor de godsdienst van Allah en om zijn welbehagen te behalen, zijn degenen die werkelijk een offer brengen. Hoewel het voorbeeld van Rabia Basri een persoonlijk voorval lijkt, waarin zij enkele gasten ontving, gingen de mensen echter naar haar toe omwille van de religie. Niettemin, om het doel van de verspreiding van het geloof te voltooien, heeft Allah de Almachtige de vurige toegewijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gezonden. En door hem wordt vandaag de dag de islam over de hele wereld verspreid en worden diensten aan de mensheid verricht. Bij de gratie van Allah Almachtig besteedt de Jamaat elk jaar miljoenen ponden aan het verspreiden van literatuur, het bouwen van moskeeën en missiehuizen en aan andere initiatieven. Het grootste deel van de door Europa en andere ontwikkelde landen ingezamelde rijkdom wordt besteed in Afrika, India en andere arme landen. En dit is nog afgezien van de uitgaven die zij binnen hun land doen om deze doelstellingen te bereiken. Het is de loutere genade van Allah de Almachtige dat de omvang van dit werk zozeer is toegenomen, dat de leden van de gemeenschap offers brengen en in deze behoeften voorzien, ondanks de verslechterende economische omstandigheden. Ook vandaag laat Allah de Almachtige zien hoe hij zulke mensen behandelt, namelijk hoe hij degenen die offers brengen zegent. Degenen die in arme landen wonen en degenen die in ontwikkelde landen wonen, hebben allemaal hun eigen ervaringen wanneer zij hun eigen behoeften opofferen om te geven op de weg van Allah. Ik zal nu enkele verslagen presenteren die duidelijk maken hoe Allah de Almachtige degenen behandelt die offers brengen. En zij tonen de passie waarmee deze toegewijde mensen hun offers brengen. Zelfs nieuwe bekeerlingen die onlangs Ahmadiyyat en de islam hebben aanvaard, worden automatisch aangetrokken tot het brengen van financiële offers. En dit is omdat zij de ware geest van financiële offers hebben leren begrijpen. Mohammed Johnson, een plaatselijke muallim uit Liberia, die vroeger christen was en een muallim werd nadat hij de islam had aanvaard, zegt: als gevolg van onze tabligh-inspanningen werd een paar maanden geleden onze jamaat opgericht in een dorp in onze provincie.
De mensen van dit dorp, inclusief de imam, hebben zich allemaal bij de gemeenschap aangesloten. Dit is een zeer klein dorp waar geen goede wegen naartoe leiden. Door de regen was het ook moeilijk om er te komen. Bij het inzamelen van donaties voor Tahrik-e-Jadid hebben we dit dorp met opzet over het hoofd gezien. Ze waren nog maar net Ahmadis geworden. Het was erg moeilijk om er te komen, omdat de reis gevaarlijk was. En het was maar een heel klein dorp. Ze zouden hen het volgende jaar aanmoedigen. En hen aansluiten aan Tahrik-e-Jadid. Hij zegt, op een dag uit het niets kwam de imam Abu Bukai Sahib naar het missiehuis in Tubmanburg en overhandigde bij zijn aankomst een som geld, zeggende dat het van 21 leden van de gemeenschap was voor Tahrik-e-Jadid. Op de vraag hoe hij dit wist, aangezien zij hiertoe niet waren aangespoord, antwoordde hij: ik luister regelmatig naar het radioprogramma van de gemeenschap en hoorde u vorige week op de radio spreken om Tahrik-e-Jadid te introduceren en het belang ervan te benadrukken. Ik heb dit toen doorgegeven aan de mensen van mijn jamaat. Daarop hebben de leden deze donatie gedaan. Dit is hoe Allah Almachtig het in de harten van de mensen plaatst en hen de geest van opoffering bijbrengt. Amir Sahib uit Gambia schrijft: er werden inspanningen geleverd om donaties voor Tahrik-e-Jadid aan te moedigen, in een dorp waar alle leden nieuwe bekeerlingen zijn. Zuster Fato, een 77-jarige vrouw, nam 200 talassi, de munteenheid daar, en doneerde het. Ze zei: dit is de enige manier voor iedereen om de leer van de ware islam, Ahmadiyyat, te verspreiden. Net zoals het werd gedaan in de tijd van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Zij zei dat het enige geldbedrag was dat ze nog had, dat ze spaarde om eten voor haar familie te kopen. Het is niet zo dat ze een rijke vrouw was. Ze schonk 200 talassi en zei: ik doe dit omdat er behoefte aan is voor de verspreiding van de islam. Ik zal offers brengen door honger te lijden. En dit is het bedrag dat ik doneer. Amir Sahib zegt, terwijl dit werd gezegd, kreeg ze telefoon van haar zoon in Zwitserland en hij zei dat hij 12.200 talassi had gestuurd. Daarop huilde de vrouw terwijl ze de aanwezigen aankondigde hoe Allah de Almachtige haar zojuist had gezegend. Ze zei: ik zal nog meer doneren. En de mensen waren hierover verbaasd. Meer dan 6 maanden waren verstreken en haar zoon had geen contact gehad. Nog navraag gedaan naar zijn moeder, hoewel het financieel niet goed met haar ging. Maar nu gebeurde het, dat de Almachtige Allah de middelen verschafte, waardoor zij zijn telefoon en het bedrag ontving. Dit beïnvloedde de mensen diepgaand om te geloven dat Ahmadiyyat de ware islam is. En ze legden allemaal een eed af om tot hun laatste adem in Ahmadiyyat te blijven. De plaatselijke muallim van de jamaat in de regio Geita in het noordwesten van Tanzania schrijft: een jongeman genaamd Abdullah Sahib heeft enkele maanden geleden zijn trouw gezworen. Op een dag hoorde hij in een vrijdagpreek over Tahrik-e-Jadid. Hij hoorde dat het de laatste maand was voor de inzameling en dat elke Ahmadi moest proberen eraan deel te nemen, door te doneren wat hij kon binnen zijn mogelijkheden om zegeningen te verkrijgen. Abdullah Sahib had op dat moment geen geld. Hij beloofde dat hij de volgende avond zeker een bedrag zou doneren voor Tahrik-e-Jadid. Dus de volgende dag ging hij op zoek naar wat werk. Een man had mankracht nodig om zijn land te bewerken. Dus gaf hij Abdullah Sahib het werk. Hij werkte de hele dag met grote inzet aan de hem opgedragen taak. En onder normale omstandigheden zou het 2 dagen geduurd hebben om het te voltooien, maar hij was in staat om het tegen de avond te voltooien. Hij nam het geld dat hij kreeg en schonk het aan Tahrik-e-Jadid. Over dit voorval zei hij: Allah Almachtig zegende mijn bedoelingen. En het was zijn loutere genade dat ik een financieel offer kon brengen.
Zo wordt er ook een bewustzijn gecreëerd. Er is een eiland dat Solomons eiland heet en vlakbij Australië ligt. De missionaris in Australië schrijft: tijdens de ronde op Solomons eiland werden naast de morele training en de tabligh-programma's ook de mensen aangemoedigd en werd hun aandacht gevestigd op de afsluiting van het Tahrik-e-Jadid-jaar. Er is daar een vrouw wiens man een niet-moslim is. En zij runnen beiden een pluimveebedrijf. Toen de secretaris van Tahrik-e-Jadid hun huis bezocht om haar eraan te herinneren een donatie te doen, was zij niet thuis. De kinderen doneerden daarom het bedrag dat ze hadden. Toen de vrouw thuis kwam, vertelden haar kinderen haar dat de secretaris van Tahrik-e-Jadid was gekomen. Dus ging zij onmiddellijk naar zijn huis en doneerde $1000 aan Tahrik-e-Jadid. Waarop de secretaris zei: ik heb de donaties van iedereen al verzameld en de lijst na invulling opgestuurd. Dus ik kan dit voor het volgende jaar opschrijven. Zij antwoordde: nee, ik heb God Almachtig beloofd dat ik dit bedrag zou doneren, dus stel het voor dit jaar. Op haar verzoek werd dus een nieuwe lijst opgesteld en het centrum werd hiervan tot diep in de nacht op de hoogte gesteld. We zien ook hoe Allah de Almachtige veelvoudig teruggeeft. De missionaris van Guinea-Conakry schrijft dat hij een vrijdagpreek hield in een plaats genaamd Kafilia, met betrekking tot Tahrik-e-Jadid, waarbij hij de aandacht vestigde op de regeling. Daarna ging hij huizen individueel bezoeken. Hij ontmoette een jonge man genaamd Mohammed Silla Sahib en moedigde hem aan een donatie te doen. Daar en toen haalde hij 10.000 francs uit zijn zak en schonk het aan Tahrik-e-Jadid, zeggende: dit is wat ik heb, wat ik zou gebruiken om mijn lunch en avondeten te kopen. Maar vandaag zal ik honger lijden omwille van Allah. 4 dagen na dit incident kreeg de missionaris een telefoon van deze man en hij zei: Allah de Almachtige heeft mijn offer aanvaard. Ik had een sollicitatiegesprek voor een baan als chauffeur bij een mijnbouwbedrijf. Bij de gratie van Allah kreeg ik een contract voor 5 jaar, met een inkomen van 5,5 miljoen frank per maand. Dus op deze manier heeft de Almachtige Allah mij duizenden keren meer teruggegeven. Hij had 10.000 francs geschonken voor het jaar. En wat hij daarvoor terugkreeg, was 6.600 keer groter. De Almachtige Allah verklaart dat hij 700 keer meer geeft. En als hij wil, kan hij zelfs meer geven dan dat. Vandaar dat we hier hebben gezien hoe hij veelvoudig geeft. Vervolgens schrijft de Sadr Lajna in Niger: bij de gratie van Allah had Lajna Imaila Niger de gelegenheid om haar eerste 3-daagse nationale Tarbiti-klas te houden. En veel vrouwen namen eraan deel. Hun aandacht werd ook gevestigd op het doneren aan Tahrik-e-Jadid. Aangezien er nog maar een korte tijd voor het einde van het jaar overbleef, en zij werden aangemoedigd om hun beloften zo snel mogelijk na te komen. Ze zegt: daar en toen begonnen de vrouwen hun donaties aan te bieden. En ondanks dat hen werd verteld dat ze slechts werden aangemoedigd en dat er nog tijd was, stonden ze erop om het onmiddellijk te geven. Toen ze hen zagen, kwamen ook andere vrouwen naar voren en brachten financiële offers. En zo werd een groot bedrag ontvangen. Bij de gratie van Allah de Almachtige
vervullen de vrouwen, gezien hun aantal, bijna overal ter wereld hun beloften en blijven ze niemand achter. Soms moeten in bepaalde landen de Khuddam en Ansar eraan herinnerd worden dat de Lajna hen voorbijgestreefd zijn en dus moeten ook zij dienovereenkomstig doneren. De missionaris van Sint-Petersburg, Rusland, schrijft: een lid met de naam Arsan Beg Sahib woont in een van de Russische staten. Bij de aankondiging van het nieuwe jaar van Tahrik-i-Jadid, die ik vorig jaar deed, verklaarde Arsan Sahib, die eerder 1000 roebel had bijgedragen aan Tahrik-i-Jadid, dit jaar beloof ik 10.000 roebel bij te dragen. Bovendien zei hij dat hij op het punt stond een bedrijf te beginnen. Niettemin heeft hij zijn belofte van 10.000 roebel in juli vervuld. De omstandigheden in Rusland zijn vrij moeilijk als gevolg van de oorlog in Oekraïne, maar hij kwam zijn belofte na. Afgezien daarvan is de waarde van de roebel ook aanzienlijk gedaald. Dit bedrag van 10.000 roebel komt overeen met 178 euro. Maar gezien de omstandigheden is dit een groot bedrag. De missionaris verklaart verder: nadat hij dit bedrag had geschonken, zei hij: ik zal regelmatig 500 roebel blijven bijdragen. Hij bleef elke dag 500 roebel doneren en zei: ik verdien veel, omdat bij de gratie van Allah mijn zaak zeer vruchtbaar is geweest. Hij deed dit alles ondanks de erbarmelijke omstandigheden daar. Hierna verhoogde hij het bedrag tot 1000 roebel en doneerde dit elke dag. Een muallim uit Marwa, een stad in het zuiden van Kameroen, schrijft: ook dit is een voorval over hoe het geloof van de armen werd versterkt door de zegeningen van Chinda. Zijn naam is Abdullah en hij is een nieuwe bekeerling. Hij is extreem arm en gaf vorig jaar een halve emmer maïsmeel voor Tahrik-i-Jadid. Dat is ongeveer 5 kilo. Hij verklaart: als gevolg daarvan heeft Allah Almachtige mij 5 zakken geschonken. 350 kilogram. Wat betekent dat het 70 keer meer is geworden. Verder zegt hij: dit jaar was ik erg bezorgd omdat de prijzen waren gestegen en de kunstmest veel duurder was, waardoor ik geen kunstmest kon kopen. Ik vreesde dat mijn oogst geen positief resultaat zou opleveren. Hoe dan ook, zegt hij, ik heb zoveel mogelijk geprobeerd en Allah Almachtige zegende het zodanig dat de oogst van dit jaar verdubbeld was. Hij gaf zelfs een zak van 70 kilogram aan Tahrik-i-Jadid. Hij zegt verder: ik vertel mijn familie zelfs dat door de zegeningen van het bijdragen aan Tahrik-i-Jadid de Almachtige God mijn inspanningen en oogst zegent. Dit zijn korte en bondige voorvallen, maar ze zijn van het grootste belang voor Ahmadis die arm zijn. Amir Sahib uit Gambia schrijft dat een lid, Pathe Sisse, in een dorp woont en in 2014 de eed van trouw aflegde. Ik was werkloos voordat ik toetrad tot de kudde van Ahmadiyyat. Ik heb vele malen geprobeerd werk te vinden, maar ik bleef zonder succes. Hij vervolgt: toen ik de kudde van Ahmadiyyat binnenkwam, begon ik actief deel te nemen aan Chanda en het uitdragen van de boodschap van de islam. Nu heeft hij 2 banen, terwijl hij vroeger niet alleen werkloos was, maar ook geen woning had. Hij heeft nu ook een huis voor zichzelf gebouwd van een stevige constructie. Men beweert dat de Jamaat hem financiële steun heeft gegeven. Daarop zegt hij: de Jamaat heeft mij geen financiële hulp gegeven. In plaats daarvan heeft Allah Almachtige mij geholpen door de zegeningen van Chanda. Amir Sahib uit Indonesië schrijft:
Er is hier een Ahmadi die een fabriek bezit en het moeilijk heeft. Toen vorig jaar inspirerende verslagen met betrekking tot Tahrik-i-Jadid werden gedeeld en het nieuwe jaar werd aangekondigd, had dat een grote en diepe impact op hem. Hij beloofde toen onmiddellijk het dubbele van het bedrag dat hij het jaar ervoor had en vervulde dat ook. Slechts een week daarna beloonde Allah de Almachtige hem en begon zijn omzet te stijgen. Evenzo kwam een bedrijf dat eerder zijn zaken had gestaakt terug voor zaken en vroeg om grote aankopen. Hij zegt dat dit jaar de inkomsten van zijn bedrijf verveelvoudigd zijn ten opzichte van de voorgaande jaren. Farhad Sahib, een missionaris in Duitsland, schrijft: een dame in Wiesbaden werd ontslagen uit haar baan. Ze had geen inkomen meer. Ze had ook haar man gesponsord om naar Duitsland te komen, maar kon dat niet meer en uitte haar bezorgdheid aan haar broer. Haar broer antwoordde dat de enige oplossing nu was om te bidden en deel te nemen aan chanda en een financieel offer te brengen. Ze gaf chanda van het geld dat ze kreeg na de verkoop van haar juwelen. Slechts 4 dagen later kreeg ze bericht van haar werkgever dat ze een vaste baan zou krijgen en dat haar salaris €2000 zou bedragen, waarmee ze haar man zou kunnen sponsoren. De Wakilul Mal Sahib in India schrijft: er is hier iemand die voorop loopt in het bijdragen aan Tahrik-i-Jadid. Toen hij werd aangemoedigd om zijn bijdragen te verhogen, vroeg hij hoeveel hij moest verhogen. Hem werd gezegd dat hij een verhoging moest doen op basis van zijn inkomen, maar hij drong er bij de administratie op aan, eerder bij de missionaris of de vertegenwoordiger van het hoofdkwartier, dat zij hem een bedrag zouden geven. Daarom zei de vertegenwoordiger dat hij zijn bijdragen met 1 miljoen roepies moest verhogen. Hij had al 500.000 roepies bijgedragen. Toch verhoogde hij zijn toezegging en kwam hij die ook na. Hij zegt: ik heb een eigendom waarvoor ik de registratie niet kon voltooien. Ik dacht dat ik daardoor een groot verlies zou lijden. Maar een paar dagen nadat ik mijn bijdragen had verhoogd, lukte het wel. De zaak was al enige tijd in behandeling, maar Allah de Almachtige behoedde mij voor enig verlies. Zo blijft Allah de Almachtige niemand iets schuldig, noch de welgestelde, noch de arme. Hij beloont iedereen op basis van zijn of haar omstandigheden. Opnieuw schrijft de Wakilul Mal Sahib uit India: in Kashmir is er een arts die professor is aan de Universiteit van Sher-e-Kashmir. Nadat hij bijdragen had geleverd en zijn belofte had betaald, zei hij: ik ben gepromoveerd tot het wetenschappelijk hoofd onder de professoren. En mijn salaris is ook buitengewoon gestegen. Hierop verhoogde hij zijn bijdragen aan Tahrik-i-Jadid. Een dame uit Mauritius schrijft: vorig jaar zei mijn man tegen mij, nadat hij had gehoord over voorvallen van familieleden met betrekking tot Tahrik-i-Jadid, dat wij een belofte moesten doen om een bedrag bij te dragen dat enigszins moeilijk te vervullen is. Dus deden we een toezegging van 75.000 roepies. Dit zijn Mauritiaanse roepies. Mijn man werkte destijds voor een medisch bedrijf. In de afgelopen 3 jaar was zijn salaris nauwelijks verhoogd. Maar nadat hij dit bedrag had toegezegd, kreeg hij een baan aangeboden van een particulier ziekenhuis. Tegelijkertijd had mijn man ook 1000 roepies aan zijn moeder geschonken. Mijn man zei dat hij bij het sollicitatiegesprek het gevoel had dat hij de baan zou krijgen en dat zijn salaris in de buurt zou komen van wat hij had toegezegd. Na het gesprek werd hij aangenomen en kreeg hij een salaris van 76.000 roepies aangeboden, terwijl hij 75.000 had toegezegd. Hij zei dat Allah de Almachtige zelfs de 1000 roepies teruggaf die hij aan zijn moeder had gegeven.
een missionaris in Bangladesh, schrijft: een persoon hier heeft een groot verlies geleden tijdens de pandemie van het coronavirus. Hij had ook nog uitstaande bedragen in zijn chanda. Toen er een herinnering voor Tahrik-i-Jadid werd gestuurd, gaf hij 11.500 takas uit de spaarpot van zijn vrouw. Maar dat was slechts de helft van het uitstaande bedrag. Hoe dan ook, hij zegt, aan het eind van de maand liet zijn vrouw ons weten dat we het resterende bedrag konden komen halen. Toen ons team erheen ging, droegen ze 3 maal het bedrag bij dat ze hadden toegezegd en betaalden ze ook hun uitstaande bedragen aan de verplichte chandas. Ze vertelden ons dat God een lang verwachte behoefte had vervuld. Ze waren al lange tijd op zoek naar een stuk grond voor een woning. Toen zij aan chanda begonnen deel te nemen, stelde God hen op wonderbaarlijke wijze in staat een stuk grond te kopen voor de bouw van hun woning. Hun inkomen nam toe, ze konden chanda geven en Allah de Almachtige stelde hen in staat hun eigendom te bouwen. Er is een leraar in Burkina Faso die schrijft: ik had de mogelijkheid om een auto te kopen. Hierop zeiden de andere leraren dat zij als leraren geen auto konden betalen en dat de Jamaat mij zeker financiële hulp had gegeven. Ik antwoordde door te zeggen dat de Jamaat mij geen financiële hulp had gegeven, maar dat Allah de Almachtige mijn rijkdom zegende dankzij de zegeningen van chanda. Hij verklaart verder: vanaf mijn dagen als student had ik er een gewoonte van gemaakt om chanda te geven. En Allah de Almachtige heeft mij daar altijd voor beloond. Een lid uit Osnabrück, Duitsland, schrijft: er werd een bijeenkomst gehouden over het onderwerp Tahrik-i-Jadid. Hij zegt: ik bracht €500 mee om bij te dragen als extra bedrag. Maar ik kreeg te horen dat het ontvangstboek gevuld was. Hij zegt: ik ging terug en gaf het bedrag als loon voor arbeid. Hij gaf het bedrag aan degenen die hij in dienst had genomen. Die nacht zag hij mij in een droom. Hij zegt: u vertelde me. Ik zei tegen hem dat u €5.000 nodig hebt. Ik begreep dat het ging om bijdragen voor Tahrik-i-Jadid. Ik vertelde mijn vrouw over de droom en zij zei dat we onze bijdragen voor Tahrik-i-Jadid met €5.000 zullen verhogen. Hij zegt ook: enige tijd daarna werd een bedrag van meer dan 22.000 op mijn rekening gestort voor coronahulp. Wat iets was dat ons voorstellingsvermogen te boven ging. Een Lajna-lid uit Canada zegt: ik had financiële problemen en was zeer bezorgd over hoe ik mijn belofte zou kunnen vervullen en bad daar ook voor. Mijn bedoelingen waren deugdzaam, maar ik zag geen hoop en bleef bidden. Op een avond zocht mijn dochter naar haar geboorteakte en vond een oude portemonnee. Ze zegt: voordat ik naar de VS ging, ze waren 8 jaar geleden naar de VS gereisd, had ik wat geld bewaard om daar uit te geven. En wat daar nog van over was, had ik in deze tas gestopt en was ik helemaal vergeten. Toen ik het geld eruit haalde, was het precies het bedrag dat ik nodig had om mijn chanda te betalen. Zo helpt Allah de Almachtige ook op deze manier. De president van Guinea-Conakry schrijft: er is een zeer arme Ahmadi vrouw die zeer eenvoudige artikelen verkoopt om rond te komen. Tijdens de periode waarin de leden speciaal werden aangemoedigd om bij te dragen aan Tahrik-i-Jadid, bezochten zij ook haar huis en herinnerden haar aan Tahrik-i-Jadid. Hierop zei ze: ik ben erg bezorgd vanwege mijn zeer magere inkomen. Ik heb een lening genomen om mijn bedrijf te beginnen en mijn inkomen is bijna niets. En ik kan zelfs mijn lening niet terugbetalen. In elk geval legden ze haar het belang van Tahrik-i-Jadid uit en vertelden haar ook om te bidden. De dame doneerde 20.000 francs voor de chanda. Dit was een zeer groot bedrag voor deze dame, die het moeilijk had door haar omstandigheden. Toen een van onze missionarissen haar een paar dagen later weer opzocht voor een andere zaak, zei ze gepassioneerd en vol vreugde dat
Allah de Almachtige al haar moeilijkheden had opgelost. Mijn bedrijf is gaan bloeien. En ik heb ook mijn lening terugbetaald. Dit is allemaal te danken aan het financiële offer dat ik heb gebracht. मेरा कर्जा भी उतर गया है और ये सब उस माली कुर्बानी की वजह है। Farid Ibrahimo uit Tatarstan, Rusland, zegt: रशिया के एक दोस्त हैं फरीद इब्राहिम In de zomer van vorig jaar gebeurde er iets nogal vreemds met mijn telefoon. Nadat ik geld van mijn passagiers op mijn online rekening had ontvangen, कहते हैं मेरे बैंक के begon de preek van de Khalifa van de tijd अपने मुसाफिर over financiële bijdragen एहतियात के बारे में vanzelf op mijn smartphone te spelen. जो क्या खुतबा है वो खुद ब खुद मेरे स्मार्टफोन पे लग गया। Dit gebeurde niet slechts 1 keer. In feite, telkens wanneer een groot bedrag op mijn rekening zou worden overgemaakt, deed zich een dergelijk incident voor. Hieruit leerde ik dat Allah de Almachtige mij, door het bewijs van zijn bestaan te geven, eraan herinnert dat het voor mij een zaak van grote eer is om deel uit te maken van de jamaat van de beloofde Messias wassalam, en de mogelijkheid te hebben om financiële offers te brengen. Zo gebeurt het dat er vanzelf een preek opkomt, dat er een of ander bericht binnenkomt op de telefoon, en op die manier dient het als een herinnering voor de persoon om zijn chanda te betalen. उनको चंदे की तारीख पैदा होती है। Een zeer vrome vrouw uit Tanzania vertelt फिर तंजानिया की एक मुखलिस खातून है dat zij zich bij terugkeer van de Jalsa realiseerde dat een deel van haar chanda voor Tahrik Jadid nog betaald moest worden. Ze kon niet bedenken hoe ze dat zou kunnen betalen. Iemand had een lening van haar genomen en ze hoopte dat die haar zou terugbetalen, zodat ze haar chanda zou kunnen betalen. De persoon reageerde echter niet en beantwoordde haar telefoon ook niet. Ze was onwel en door haar medicijnen namen haar uitgaven met de dag toe. Ze was erg bezorgd omdat ze ook het schoolgeld van haar kinderen moest betalen. Ze zei tegen haar kinderen dat ze moesten bidden en terwijl ze dit zei, klonk het geluid van de azaan en haar kind zei dat ze naar salat moesten gaan en God moesten vragen. Hierdoor versterkt Allah de Almachtige ook het geloof van de kinderen. Het kind zei: we hebben geen geld en Allah de Almachtige kan ons gebed accepteren en zijn hart beïnvloeden en zo hem ons doen terugbetalen. Vervolgens verrichten zowel moeder als zoon de wassing en baden vurig voor Allah de Almachtige. Allah werkt op zo'n manier dat nog voordat zij hun gebed hadden beëindigd, de telefoon begon te rinkelen en de persoon die belde was degene die geld van hen had geleend. De beller zei dat hij voor de deur stond om het geld terug te geven. Vervolgens zei hij dat hij bij de bushalte stond te wachten op een bus toen hij de azaan hoorde en daarbij het gevoel had dat iemand ook zei dat hij eerst de lening die hij had opgenomen moest terugbetalen. En dus zei hij dat hij was gekomen om het geld terug te geven. De moeder en het kind hoorden dit hele voorval en hun harten waren vervuld van lof voor Allah de Almachtige. Ze betuigden hun dankbaarheid aan Allah de Almachtige en het kind zei: we hebben ons gebed verricht en Allah de Almachtige heeft ook ons geld teruggegeven. Vervolgens gebruikten ze dat geld om hun verschillende behoeften te vervullen. और फिर उन्होंने अपनी ज़रूरियात पूरी की। सेंट पीटर्सबर्ग के एक साहिब हैं Ikram Jan Sahib uit Sint-Petersburg zegt: ik bid altijd dat ik financieel goed bedeeld ben, zodat ik mensen in nood kan helpen. En vooral dat ik de verschillende chandas kan betalen. Dit gebed wordt altijd op wonderbaarlijke wijze vervuld. Laatst kwam ik 3000 roebel tekort en het was de laatste dag om de chanda te betalen. Tijdens mijn werk kwamen 2 mannen plotseling naar me toe. De ene gaf me 1000 roebel en de andere 2000 roebel. Dit is me nog nooit overkomen. Want normaal krijg ik ongeveer 300 tot 500 roebel van mijn werk. Nu geef ik mijn extra inkomsten
altijd op de weg van Allah de Almachtige. अपने अपनी ज़ायद आमदनी अल्लाह ताला की राह में दे देता हूँ. Dit zijn slechts een paar verslagen die ik heb gepresenteerd, waaruit blijkt ये वाक़यात हैं चंद hoe Allah de Almachtige de mensen behandelt die op een oprechte manier financiële offers brengen. Nu zal ik het begin van het nieuwe jaar Tahrik-e-Jadid aankondigen. Het jaar 88 is geëindigd op 31 oktober. En het 89ste jaar is nu begonnen op 1 november. और 89वां साल 89 Dit jaar hebben de leden van de Jamaat een totaal financieel offer van 16,4 miljoen pond gebracht voor de financiële regeling van Tahrik-e-Jadid. Alhamdulillah. Bij de gratie van Allah de Almachtige is er, ondanks de steeds slechter wordende economische situatie in de wereld, een stijging van 1,1 miljoen pond ten opzichte van de inzameling van het voorgaande jaar. Net als het voorgaande jaar staat de Duitse Jamaat bij de gratie van Allah de Almachtige op de eerste plaats van alle Jamaats ter wereld. Pakistan heeft ook een groot offer gebracht. Maar omdat hun economische omstandigheden niet goed zijn, zijn zij achterop geraakt in hun positie. Maar alleen door de daling van de waarde van hun munt. Echter, in termen van hun niveau van opoffering zijn ze vooruitgang blijven boeken. Duitsland is weliswaar de eerste, maar met betrekking tot hun lokale valuta hebben zij minder ingezameld. En als het Verenigd Koninkrijk en de Verenigde Staten doorgaan met de vooruitgang die zij boeken, kunnen zij hen voorgaan. Ook Canada, Australië, India en Ghana hebben aanzienlijke vooruitgang geboekt. ऑस्ट्रेलिया में भी इजाफा हुआ है, भारत में भी इजाफा हुआ है, घाना की जमात के चंदे में भी इजाफा हुआ है, ज़्यादा इजाफा जो है. Enkele van de andere jamaats die een opmerkelijke inspanning hebben geleverd zijn Nederland, Frankrijk, Zweden, Georgië, Noorwegen, België, Birma, Maleisië, Nieuw-Zeeland, Bangladesh, Kiribati, Kazachstan, Tatarstan en een jamaat uit het Midden-Oosten. In termen van totale inzameling onder de jamaats in Afrika zijn de opmerkelijke jamaats Ghana, Mauritius, dit behoort ook tot Afrika, Nigeria, Burkina Faso, Tanzania, Gambia, Liberia, Uganda, Sierra Leone en Benin. Wat de bijdrage per hoofd van de bevolking betreft, staat de VS op de eerste plaats, gevolgd door het Verenigd Koninkrijk en Australië. पहले नंबर पर अमेरिका है, फिर बरतानिया, फिर ऑस्ट्रेलिया. Bij de gratie van Allah de Almachtige is het totale aantal mensen dat heeft deelgenomen 1.569.000. De opmerkelijke jamaats uit Afrika die een toename in deelname hadden zijn Nigeria, Guinea-Bissau, Congo-Brazzaville, Guinea-Conakry, Tanzania, Congo-Kinshasa, Gambia, Cameroen, Ivoorkust, Niger, Senegal en Burkina Faso. Kinshasa, गैम्बिया, कैमरून, आइवरी कोस्ट, नाइजर, सेनेगल और बुर्किना फासो हैं. De bijdragen van de leden van Daftar Awwal worden nog steeds betaald bij de gratie van Allah. De eerste 10 jamaats van Duitsland zijn als volgt: Rödermarkt, Rodgau, Mahdiabad, Nida, Köln, Florisheim, Neuss, Pinnenberg, Osnabrück en Friedberg. De positie van de local amarats is als volgt: Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Wiesbaden, Dietzenbach, Riedstad, Morfelden, Rüsselheim, Darmstadt en Mannheim. Wat de totale inzameling in Pakistan betreft, staat Lahore op de eerste plaats, gevolgd door Rabwa en vervolgens Karachi. De positie van de top 10 districten is als volgt: Sialkot, Islamabad, Gujranwala, Gujarat, Umerkot, Hyderabad, Mirpur Khas, Sargodha, Quetta en Lodra.
De gebieden Umerkot en Mirpur Ghaz zijn onlangs getroffen door de overstromingen en de regen. Bij de gratie van Allah Almachtige hebben de mensen in deze gebieden grote offers gebracht. De hoogste bijdrage van de lokale jamaats in Pakistan is als volgt: Amarat Township Lahore, Amarat Daruzikr Lahore, Amarat Model Town Lahore, Amarat Mughalpura Lahore, Amarat Allama Iqbal Town Lahore, Amarat Baitul Fazl Faisalabad, Amarat Azizabad Karachi, Amarat Delhi Gate Lahore, Amarat Karim Nagar Faisalabad en vervolgens Amarat Sadr Karachi. De top 5 regio's in het Verenigd Koninkrijk zijn als volgt: Baitul Futuh, Islamabad, Fazl Moskee, Midlands en Baitul Ihsan. De top 10 posities van de grotere jamaats van het Verenigd Koninkrijk in termen van totale inzameling is als volgt: Farnham, South Cheam, Islamabad, Worcester Park, Walsall, Gillingham, Fazl Moskee, Ewell, Aldershot South en Putney. De positie van de kleinere jamaats van het Verenigd Koninkrijk in termen van hun totale collectie is als volgt: Spen Valley, Keighley, North Wales, Northampton en Swansea. De top 10 posities van de jamaat van de Verenigde Staten in termen van totale collectie is als volgt: Maryland, gevolgd door Los Angeles, North Virginia, Detroit, Silicon Valley, Chicago, Seattle, Oshkosh, South Virginia, Atlanta, Georgia, North Jersey en York. In termen van totale bijdrage zijn de posities van de local amarats in Canada als volgt: Vaughan, Peace Village, Calgary, Vancouver en dan Toronto. In termen van totale bijdrage zijn de top 10 jamaats van India als volgt: Coimbatore, Tamil Nadu, Qadian, Hyderabad, Karolai, Pathaprayam, Calicut, Bangalore, Malapalayam, Kolkata en Kerang. De top 10 provincies in termen van hun totale bijdrage is als volgt: Kerala staat op de eerste plaats, gevolgd door Tamil Nadu, Karnataka, Jammu Kashmir, Telangana, Odisha, Punjab, Bengal, Delhi, Maharashtra. De top 10 jamaats van Australië zijn als volgt: Castle Hill, Melbourne, Long Warren, Melbourne, Berwick, Marsden Park, Penrith, Perth, Parramatta, Adelaide West, ACT Canberra en Brisbane Logan East. Dit waren de posities. Mogen Allah Almachtige al diegenen die financiële offers hebben gebracht zeer zegenen en ook hun rijkdom zegenen. De Britse Jamaat heeft een nieuwe website voorbereid die gaat over de geschiedenis van de Ahmadiyya Jamaat in het Verenigd Koninkrijk. Er is jarenlang gewerkt aan het onderzoeken en verzamelen van de geschiedenis. En nu is er een website gemaakt met onderzoeksartikelen over de inspanningen van de beloofde Messias al-Islam om de boodschap van de islam in het Westen te verspreiden. De geschiedenis van de Ahmadiyya Jamaat in het Verenigd Koninkrijk wordt algemeen beschouwd als begonnen in 1913, toen Chaudhry Fateh Muhammad Sial Sahib hierheen kwam. Echter, de boodschap van de beloofde Messias al-Islam had het Verenigd Koninkrijk en andere Europese landen al bereikt, vanaf het moment dat hij aankondigde dat hij de Mujaddid was. De beloofde Messias al-Islam publiceerde 8000 exemplaren van een aankondiging in het Engels om mensen op de hoogte te stellen van zijn aanspraak. Deze werden verspreid onder de bekende en zeer gerespecteerde priesters in India en Engeland. Ze werden ook naar verschillende genootschappen en religieuze leiders gestuurd. En deze boodschap werd naar zoveel plaatsen gestuurd als in die dagen mogelijk was. Zo ontving een politicus in het Verenigd Koninkrijk, Charles Bradlaugh,
die een atheïst was. De boodschap van de beloofde Messias al-Islam in 1885. Dit is vermeld in de krant Cork Constitution van 8 juni 1885. Evenzo ontving een van de oprichters van de Theosophist Society, Henry Steele Olcott, deze boodschap in 1886, waarvan hij melding maakte in het septembernummer van zijn tijdschrift The Theosophist in 1886. Op de website is ook een tijdlijn van het gezegende tijdperk van de beloofde Messias al-Islam gepubliceerd, die verschillende feiten bevat over de verspreiding van de islam in het Westen. Ook is er een andere tijdlijn opgesteld onder de titel Pioneer Missionaries, die de vroegere missionarissen van de gemeenschap omvat, waaronder ook metgezellen van de beloofde Messias al-Islam. En het bevat hun introductie en informatie over hun zendingsinspanningen in het Verenigd Koninkrijk. Er is ook een gedetailleerd onderzoek samen met referenties over de profetie van de beloofde Messias al-Islam betreffende Pigott. Er zijn nog enkele andere onderzoeksartikelen gebaseerd op de geschiedenis, waardoor de jeugd duidelijk kan leren over het ware doel waarom zij en hun voorvaderen naar het Verenigd Koninkrijk zijn gekomen. Het adres van deze website is history.ahmadiyya.uk. Hoewel de website al begonnen is, willen ze het vandaag formeel lanceren. Mogen Allah Almachtige dit een bron van voordeel laten zijn voor onze leden en ook de niet-Ahmadis. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.